Goed, dan denk ik dat we kunnen starten. Het is ondertussen 11:02. Dan denk ik dat we vandaag, of aan deze webinar tenminste, kunnen beginnen. Dus eerst en vooral, welkom iedereen om zo talrijk deel te nemen aan onze webinar. En vandaag is het eigenlijk een webinar die in het kader staat van kanalen. Kanalen die we kunnen gebruiken binnen eigenlijk een customer service omgeving. En we willen wel eens de nadruk leggen op video. Een nieuwe of misschien wel geen nieuwe ervaring voor jouw klanten. Maar eigenlijk een video in een customer service omgeving. Hoe dat wij dat zien en waar dat wij de grote voordelen van zien. Dus eigenlijk willen we daar vandaag jullie een beetje uitleg over geven. Een goedemiddag dus en eigenlijk welkom op een zomerwebinar. En het is eigenlijk ook de laatste webinar die dat we organiseren, alvorens we eigenlijk de zomervakantie definitief induiken. Zoals we net gezegd, gaan we het dus hebben over het Customer Contact Center van de toekomst en vooral eigenlijk de richting van video en waar dat wij zien dat die video wel een grote win kan zijn. En voor deze webinar heb ik Patrick Kusseniers uitgenodigd. Patrick is product manager binnen Enchhouse Interactive. En eigenlijk een van de producten die onder de verantwoordelijkheid van Patrick vallen, is ons alom gekend Voxtron Communication Center. Patrick, welkom in dit webinar. Dankjewel Pascal. Ik ben blij hier vandaag aanwezig te zijn en voor deze kans om jullie te vertellen over het allernieuwste release van het Voxtron Communication Center. Een release die volgens ons perfect past in het Customer Contact Center van de toekomst, maar dat wel een toekomst die vandaag al gestart is. Inderdaad, een toekomst die vandaag al gestart is, hè, want laten we eigenlijk dus maar meteen met de deur in huis vallen. De nieuwe release van het Voxtron Communication Center, die heeft nu eigenlijk ook video als standaardkanaal aan boord. Dat betekent dus, als ik het goed begrijp, dat implementatie van een videokanaal nu eigenlijk sneller en dus eigenlijk goedkoper kan gebeuren. Patrick? Dat klopt inderdaad, Pascal. Dus video is niet als een standaardkanaal beschikbaar binnen het VCC. En standaard betekent hier inderdaad dat de implementatiekosten voor dit kanaal drastisch gezakt zijn. We moeten hier wel eerlijk zijn natuurlijk. Dat betekent niet dat er geen implementatiekosten meer zijn. Het gaat hier over video die ingebouwd moet worden in de frontend bij onze klanten. En meestal zal dit dan gebeuren van op een website, maar optioneel kan dit ook ingebouwd worden in een applicatie van de klant of in een mobiele app. Dat is duidelijk. Nu, als we dan eens kijken naar de markt en eigenlijk dit in het kader van het contact tussen een klant en het bedrijf, dan stelt zich natuurlijk de vraag hoe belangrijk is of hoe belangrijk wordt video eigenlijk in een customer service omgeving? En eigenlijk zien we daar wel een duidelijke richting. Het videokanaal moet ook daar eerlijk in zijn, is absoluut niet nieuw in deze omgeving. Hè. Kijk maar naar banken. Hè. De meeste grote banken die bieden dit reeds eigenlijk al een paar jaren aan. Het is dus perfect mogelijk om een afspraak te maken met uw bank, zonder dat u daarvoor moet verplaatsen. De banksector had dit eigenlijk ook al vroeg door dat het persoonlijke aspect in een verkoop wel eigenlijk belangrijk is. Als je bijvoorbeeld een hypothecaire lening afsluit, dan is dat toch eigenlijk iets dat je in vertrouwen wil doen. Dan ga je daar, ja, vroeger, of je kan dan nog altijd naar de bank gaan, maar vertrouwen is daar eigenlijk wel heel belangrijk. En letterlijk elkaar in de ogen kijken, dat helpt toch eigenlijk voor vertrouwen te winnen. En dat brengt ons eigenlijk ook, Patrick, naar de vraag of het videokanaal dan eigenlijk een vervanging zal zijn van een ander kanaal. Hoe moeten we dit eigenlijk zien, Patrick? Wel, dat is eigenlijk helemaal geen vervanging van een ander kanaal. Dus uiteindelijk is er geen zogenaamde oorlog tussen de verschillende kanalen om met je klant te communiceren. Ze hebben allemaal hun waarde. De bedoeling is van alle verschillende kanalen in te zetten waar ze het best tot hun recht kunnen komen. Ik kan dit misschien best toelichten met een voorbeeldje. Dus stel je voor als je wilt weten wanneer je online bestelling aankomt, dan heb je in de eerste instantie meestal een track and trace applicatie om je pakketje te volgen. Dit betekent eigenlijk dat je absoluut geen contact moet zoeken of moet hebben met de medewerker, maar dat je deze informatie volledig zelf kan terugvinden. In het kort dus een self-service oplossing volstaat hier. Nu, stel dat deze track and trace meldt dat het pakketje 1,5 uur geleden bij u afgeleverd is en je hebt nog niks ontvangen. Dan wil je in dit geval misschien liever toch wel met een medewerker spreken.
En dat zou dan kunnen via chat of via telefoon. Dat gaat hiervoor waarschijnlijk het handigste zijn. Of video hier geschikt voor is, dat betwijfel ik. Dat denk ik niet, omdat de toegevoegde waarde van video hier minimaal is. Maar stel nu, als uw pakketje aankomt uiteindelijk en het blijkt dat uw bestelling volledig gebroken uit de doos komt, dan kunnen beelden misschien wel een grote meerwaarde betekenen en dan kan een videokanaal wel als waardevol en nuttig beschouwd worden. Het beste wat je dan kan doen is een videocall opzetten met een medewerker, waarin je aan deze medewerker dan rechtstreeks spreekt en ook ineens kan tonen wat er juist misgegaan is. Dus dat is zo'n waardevolle use case waar video wel tot zijn recht kan komen. Zo zijn er nog een aantal andere. Waar video belangrijk kan zijn in een contactcenteromgeving en waar video een verschil zou kunnen maken. Denk bijvoorbeeld aan verkoopsgesprekken, waarin je graag aan je klant iets wilt tonen. Dat is een mogelijkheid. Persoonlijke gesprekken, waarin de reactie van de klant belangrijk is, maar waar je door omstandigheden geen persoonlijk contact mee kunt opnemen. Daar is video zeker zal ik zeggen, beste oplossing voor dat geval. Verder kunt u inbeelden dat bij technische ondersteuning video interessant kan zijn om de meestal kostelijke interventies ter plaatse te vermijden die nodig zijn. Ook support voor professionals. Stel dat je een heel workforce hebt die in de field zaken installeert. Soms komen die problemen tegen waar ze hulp voor nodig hebben en waar ze dan een advies, een intern advies van de firma zouden kunnen contacteren via video, zodat die kan meekijken wat er aan de hand is en hoe best een oplossing kan geboden worden. Een ander voorbeeld waar video belangrijk kan zijn, is in de verzekeringswereld. Daar zijn een aantal mogelijkheden. Bijvoorbeeld dan een expert die schade moet opmeten. Ook daar kan video zeker zijn meerwaarde bieden. Dus zoals gehoord, er is zeker potentieel voor video. Dat lijkt inderdaad zo. Er zijn wel een heel aantal voorbeelden die je opgenoemd hebben die interessant zijn. Nu, het klopt ook wat je zegt, hè, Patrick. We ervaren het eigenlijk ook zo wel dat elk kanaal wel een plaats heeft, hè. En wanneer het volledig eigenlijk tot zijn recht komt, dat is duidelijk. Nu, dat komt er eigenlijk op neer dat er verschillende factoren zijn die eigenlijk voor de klant of voor het bedrijf dan tenminste gaan bepalen welke kanalen er aangeboden zullen worden in een customer service omgeving. Dat kunnen we eigenlijk in twee delen, denk ik. Er moet gekeken worden naar uw klantengroep, met welk kanaal communiceren zij het best of het liefst, maar ook waarom dat de klanten gaan contacteren. En wat kan ik hen aanbieden als kanaal om hen zo volledig en zo snel mogelijk te kunnen helpen. Eigenlijk die reflectie die ik daarnet, of dan reflecteer ik daarnet naar het voorbeeldje dat je gegeven hebt. Het pakketje is aangekomen, maar de inhoud is kapot. Ik kan dan wel mijn telefoon nemen, hè, dus klassieke telefoon, en dan bellen naar de customer service. Maar gaan die waarschijnlijk vragen om foto's door te sturen van de kapotte inhoud per mail bijvoorbeeld. En dan moet ik nog wachten totdat die mail beantwoord gaat worden. Dan gaat de situatie, denk ik, inderdaad een heel pak sneller zijn op het moment dat we met videocall kunnen gaan werken. We hebben dan eigenlijk ook direct die interactie met die medewerker en de medewerker met de klant, met beelden. Het videokanaal is dus eigenlijk een standaard kanaal geworden, hè, van het Foxron Communications Center. Het betekent dus eigenlijk, Patrick, dat er een duidelijke keuze is gemaakt dat video geen eendagsvlieg is. Dan stel ik mij eigenlijk toch wel op de volgende vraag. Willen onze klanten, willen die wel video bellen? Of waarom denken wij dat video echt gaat gebruikt worden in een professionele omgeving zoals die van de customer service? Patrick? Wel, wij als Angels Interactive geloven stevast dat videocommunicatie een kanaal is dat zal groeien. Als je kijkt naar de recente crisis, dan heb je zeker gemerkt dat de professionele wereld videobellen omarmd heeft. Ik bedoel, er worden veel meer videogesprekken gevoerd nu dan ooit. We mogen er dus van uitgaan dat nu en ook in de toekomst videomeetings voor vele bedrijven een vaste plaats gekregen hebben. Nu, als we het datzelfde verhaal bekijken langs de kant van de consument, dan zien we dat video al een hele tijd aan een opmars bezig is. Een klein voorbeeldje: de meeste mensen gaan als ze op vakantie gaan, ze komen in een chic hotel aan en ze zijn onder de indruk van een mooie kamer of een fantastisch mooi uitzicht. Wat doen ze dan? Ze maken een filmpje met hun smartphone of ze gaan videobellen met de thuisfront om te tonen hoe goed of hoe chic dat wel is.
Dus deze videocultuur, hebben we gemerkt, groeit dagelijks en is eigenlijk helemaal niet meer ongewoon. En zeker ook niet onbelangrijk hierbij is dat tegenwoordig in bijna elk apparaat een camera verwerkt zit. Dus de technologie is er volledig klaar voor om video te gaan gebruiken overal waar we zijn. Elke smartphone, elk tablet, elke laptop heeft dit al jaren aan boord. En het is eigenlijk niet meer dan een volgende logische stap om videocommunicatie te gaan gebruiken. Dat lijkt echt wel beloftevol, hè Patrick. Nu, Inderdaad. communicatie gebeurt eigenlijk altijd wel langs twee kanten, hè. Het is duidelijk dat videobellen voor de consument aan het groeien is, of op zijn minst gezegd geen uitzondering meer is. Maar dan moeten we ook een keer kijken naar de andere kant van de lijn, de customer service centers van vandaag. Ik zou daar eigenlijk wel de vraag durven stellen, ja, of zij eigenlijk al dan niet klaar zijn om deze mogelijkheid in een customer service center omgeving te omarmen. Nu, vandaag beantwoord ik, hè, als medewerker een klassieke telefoon en dan zal ik morgen maar een videogesprek gaan beantwoorden. Dan moeten we ons eigenlijk wel luidop durven afvragen of de vraag durven stellen, ja, zijn onze medewerkers eigenlijk wel klaar om aan videocall te gaan doen? Nu, als we die vraag bekijken, dan is het eigenlijk duidelijk dat het videobellen of dat je het videobellen niet zomaar op 1, 2, 3 kan voorstellen in als nieuw kanaal binnen uw customer service omgeving. Om dit kanaal toe te voegen, houd je eigenlijk best rekening met een volgende good practice die we eigenlijk in drie verschillende punten gaan opdelen. En het eerste is technologie, het tweede is process en het derde is uw mensen, uw people. Nu, als we spreken over technologie, dat bestaat eigenlijk uit de componenten binnen uw bedrijf die er gaan voor moeten zorgen dat het ook mogelijk is om goede en kwalitatieve videogesprekken te kunnen voeren. Dat betekent ook dat het bedrijf er moet op voorzien zijn. Is er voldoende bandbreedte aanwezig op het bedrijf? Beschikken we over de juiste hardware, de juiste software? Wat zijn eigenlijk de huidige beperkingen die we zien? Zowel bij ons als bedrijf, maar ook aan de consumentenkant met betrekking tot bandbreedte, tot hardware. Maar we moeten ook wel eerlijk zijn, als we kijken naar de consumenten tenminste. We hebben ook gezien tijdens deze crisis dat in België op het moment dat er heel veel van thuis werd gewerkt en dat er waarschijnlijk een grote belasting was op het privé internet, het internet bij de mensen thuis is. En we moeten eigenlijk ook wel toegeven dat dat voor een groot deel ook echt wel goed zat. Ja. Nu, als we dan kijken naar het proces, dan moeten we als Customer Service Center goed weten waar we dit nieuwe kanaal gaan zien. We moeten die use cases gaan weten en gaan voorbereiden. Denk er maar, degene die we daarnet ook voorgesteld hebben, de mogelijkheid om iets te tonen aan uw klant. Misschien gebeurt dat eigenlijk vandaag reeds, maar gaat uw medewerker op bezoek bij een klant of komt uw klant bij ons of bij jullie? Nu, daar kun je dus eigenlijk tijd gaan winnen, hè. Waar de klant eigenlijk bij jullie moest komen of andersom, kan dit in principe nu met video. Ja. Je wilt ook bijvoorbeeld een onderdeel van een toestel bijbestellen, maar je vindt dat niet onmiddellijk terug als consument in de catalogus. Het is je niet geheel duidelijk. Wel, via een videogesprek kun je eigenlijk best wel gaan tonen, ja, ik zoek hier een stukje dat ik op dit toestel kwijt ben geraakt. En dan gaat je het een stukje, zoals dat je naar de winkel gaat, dat toestel meeneemt, kunt je het laten zien. Wel, zo kun je eigenlijk een stukje sneller gaan werken. We hadden net ook al gesproken over verzekeringen die een expertise gaan uitvoeren met dit videogesprek. Dat zal zeker niet in alle gevallen kunnen zijn, maar een aantal kleinere zaken kunnen in eerste instantie zeker opgelost worden met behulp van een videogesprek. Dus die expert die moet dan niet meer aan huis langskomen, maar die kan eigenlijk wel de schade gaan vaststellen via een videogesprek. Dus diezelfde expert die vroeger al bij klanten kwam en dan ook in gesprek ging met de klant, die ook gewend is om, ja, eigenlijk fysiek voor de klant te staan of in dialoog te gaan met de klant, gaat dan nu de mogelijkheid hebben om dat ook via een video te doen. En zo zijn er natuurlijk nog tal van mogelijkheden. Het melden van een kapotte levering, waar we net over gesproken hebben. Ondersteuning van een toestel dat je gekocht hebt, dat je niet goed weet waarvoor die knoppen dienen, dat niet goed werkt. Je kan eigenlijk met je smartphone dan onmiddellijk mee gaan filmen en kun je heel concrete vragen en een oplossing krijgen van die medewerker. Eigenlijk zijn dat dus geen nieuwe processen, hè? We gaan gewoon een technologie gebruiken om dat proces ook te gaan doen. Dus het kanaal videobellen wordt aan een bepaald proces gaan toegevoegd. Nu, last but not least zijn natuurlijk de medewerkers, hè? Het videobellen gaat er eigenlijk voor zorgen dat
de doorlooptijd van processen sneller gaat en eigenlijk ook vlotter gaat. Hè. Denk maar aan die verzekeringsexpert dat ik daarnet nog gemeld heb, die anders op bezoek moet gaan. Wel, die kan nu gewoon sneller na elkaar een aantal expertisezaken gaan bekijken. In een aantal van deze mogelijkheden zien we dat de medewerkers die dus vandaag reeds klantencontact eigenlijk doet, dat die via zijn live kanaal, hij gaat dus echt onderweg naar de klant of de klant komt bij hem, dat hij gewoon dan een videokanaal erbij krijgt. Dus hij gaat nog steeds klanten bezoeken, maar zij dan eigenlijk met als tool het videokanaal. En een hele belangrijke natuurlijk is ook daar de opleiding. Hè. We gaan onze medewerkers ook moeten trainen van de do's en de don'ts als we spreken over videobellen. Dus eigenlijk het hele proces hier, hè, de technologie, het proces, waar ga je dit gebruiken tot uw medewerkers? Het keyword is eigenlijk begeleiding en dit in een goed traject gaan plaatsen. Dat is eigenlijk wel heel belangrijk. Dus zoals dat je ziet en zelf ook aanvoelt, is het videokanaal introduceren wel een stukje meer dan eigenlijk enkel en alleen die installatie doen. Hè. Dit kanaal moet op alle fronten aangepast of toegepast worden. Die technologie, het proces en de mensen, de medewerkers als belangrijkste item mag zeker niet ontbreken. Nu, we hebben eigenlijk tot nu toe gesproken over de winst van de consument en misschien eigenlijk minder over de winst van het bedrijf of waarom dat dan die customer service dit wil implementeren of zal implementeren. Patrick, waar gaan de bedrijven eigenlijk winnen als ze het videokanaal gaan toevoegen? Wel Pascal, de voordelen van video zijn zeker niet onderschatten voor uw bedrijf. Die liggen vooral op het gebied van efficiëntie, dus een efficiëntere dienstverlening. En die vertaalt zich meestal ook naar een verbeterde ervaring voor uw eindklanten. Dus ik noem er maar enkele op. Videobellen is zeer geschikt voor, zoals reeds gezegd, voor persoonlijke gesprekken of gesprekken van persoonlijke aard. Of gesprekken waarin vertrouwen centraal staat. Zijn ook belangrijk als we zaken willen tonen en tegelijkertijd erover moeten praten of ze willen bediscussiëren. Dus met video kan dit nu in één gesprek gebeuren. Er hoeft niet altijd meer ter plaatse gegaan te worden, nog naar de klant toe, nog de klant moet zich verplaatsen naar uw office. Dus de tijdswinst die we daardoor realiseren, door in alles in één keer af te handelen, zal ervoor zorgen dat de volledige doorlooptijd korter wordt en dat er dus eigenlijk veel efficiënter gewerkt gaat kunnen worden. Wat er ook niet te onderschatten is, is het imago, wat het doet voor je imago van je bedrijf. Dus bedrijven die het kanaal video aanbieden in een customer service omgeving worden nu nog automatisch aanzien als zeer innovatief. En ze worden ook gezien door de consument als een bedrijf dat de klantentevredenheid serieus neemt. Het is al in veel onderzoeken gebleken eigenlijk dat een klant vaker zal kiezen voor een bedrijf met een goede service, zelfs al is het niet de goedkoopste. En ik spreek daaruit mijn eigen ervaring ook. Ik heb ook liever een bedrijf waar ik kan rekenen op een goede service, zelfs al heeft het product mij misschien iets meer gekost. Enfin, al deze redenen lijken me dus zeker de moeite om na te denken over het introduceren van video in uw customer service omgeving. Nu, dus als ik het eigenlijk goed begrijp, dan zijn er duidelijk grote winst of winsten ter beschikking met dit kanaal eigenlijk voor de customer service. Nu, als we eens verder kijken naar de toekomst, Patrick, welke evolutie zie je daar dan eigenlijk nog gebeuren? Wel, wat ik eigenlijk verwacht is dat een beetje gelijkaardig gaat verlopen met de andere kanalen, dus dezelfde soort van technologieën gaan geïntroduceerd worden. En die technologieën gaan ervoor aangewend worden om de verwerkingstijd van een oproep te verkorten, enerzijds, en anderzijds dan ook weer om de ervaring van uw eindklant te verbeteren als ze contact met u opnemen. Dan denk ik bijvoorbeeld aan het inzetten van biometrie, dus het automatisch herkennen van een klant, waardoor er bijvoorbeeld als klanteninformatie van vorige gesprekken getoond kan worden en aan de agent als iemand voor een tweede keer belt. Dat kan zeker interessant zijn om de dienstverlening te verbeteren naar deze klant toe. Gebruik van artificiële intelligentie is een mogelijkheid. Dus we hebben momenteel al demo's gebouwd met andere systemen waar we eigenlijk met AI gespreksonderwerpen detecteren en dan tegelijkertijd aan de medewerkers informatie tonen om deze gespreksonderwerpen te ondersteunen. Iemand vraagt bijvoorbeeld iets van een bepaald toestel en er worden onmiddellijk gegevens of prijzen, weet ik wat, van dit bepaalde toestel aan uw agent getoond, zodat hij eigenlijk daar zo optimaal mogelijk kan over praten. Een andere mogelijkheid
die er nog zit aan te komen zijn alles wat te maken heeft met real-time vertalingen. Dus bijvoorbeeld door automatisch ondertiteling toe te voegen in andere talen, zodat taalbarrières opgeheven kunnen worden. En een laatste mogelijkheid waar ik aan denk is het herkennen van sentiment en dan te zorgen voor live ondersteuning naar de medewerker toe, door bijvoorbeeld de supervisor in te schakelen als iemand, laten we zeggen, minder tevreden begint te worden. Maar goed, dit is natuurlijk allemaal nog voor de iets verdere toekomst voordat dit werkelijk kan uitgerold worden. Ja. Interessant. Dus eigenlijk ook naar de toekomst zijn er nog wel een aantal mooie zaken naar uitbreiding toe. Hè. Ik heb hier ondertussen ook de volgende slide voorbereid. Dat is eigenlijk hoe dat videobellen geïntegreerd is voor de mensen die deelnemen en die ook het Voxon Communication Center kennen. Dan ziet er eigenlijk het Voxon, of de integratie tenminste met het videobellen, ziet er dan eigenlijk zo uit. Ik heb hier ook als voorbeeld iemand die zegt van hey, mijn telefoon werkt plots niet meer. En dan zegt ook de medewerker van oké, laten we eens kijken, zitten alle kabeltjes goed. Nu, ik kan jullie ook misschien wel interessant eens een live demo laten zien hoe dit werkt. Nu, ik heb me hier aangemeld als medewerker om een videocall te gaan doen. Je gaat ook zien dat ik hier zelf vanuit deze server, want ik doe het op mijn server, geen video kan zien. Of jullie gaan de video niet zien van de medewerker, van mezelf. Waarom is dit niet? Wel, in de GoToWebinar, de applicatie die we gebruiken om de webinar eigenlijk te streamen, gaan we zien dat die eigenlijk al mijn video geallockeerd heeft. Dus dat gaat niet lukken. Maar jullie gaan wel eigenlijk zien, en ik ga het ondertussen een contact lanceren. Er is iemand die dat een videooproep gestart heeft op de website. Ik als medewerker ben vrij om deze te accepteren. En die worden dan onmiddellijk aan mij aangeboden. En ik accepteer die ook. Dan gaan we zien dat we eigenlijk hier een scherm binnenkrijgen. En ondertussen is de connectie aan het opbouwen. We zitten van server naar server. Dus we zitten hier waarschijnlijk wel met een beetje een delay. En we hebben al een stukje gezien. Dus nu is het vanuit mijn smartphone, want ik bel vanuit mijn smartphone. En je ziet mij wel nu een stukje spreken. Maar ik ga mijn camera verwisselen als mede of als klant. Want ik wil eigenlijk naar de mensen of naar een callcenter bellen. Want mijn switchje werkt niet meer goed. Je ziet, de lampjes werken niet. En ik wil wel met hen praten. Ja, hoe komt dat? Is die kapot? Moet ik misschien een kabeltje versteken? En doordat je eigenlijk hier als klant, of het kan een technische ondersteuning zijn, dat je in de problemen zit, kun je eigenlijk ook onmiddellijk gaan tonen van hey, ik heb hier dat hiervoor, kun je mij eens assisteren? En dan kan uw medewerker hier eigenlijk heel eenvoudig gaan zeggen, ja, je hebt daar het gele kabeltje, kun je dat misschien eens even in de nummer 4 steken? Waarschijnlijk gaat dat het probleem oplossen, kunnen we direct testen. De medewerker kan dan eigenlijk onmiddellijk mee gaan kijken. En ik ga het gewoon eigenlijk via mijn smartphone gaan filmen. Dus dit is natuurlijk een heel eenvoudig voorbeeld, maar wel om jullie aan te tonen dat als je een gesprek hebt tussen een klant, ja, die dan naar een customer service belt, het zij voor een technische ondersteuning, dan kan die eigenlijk onmiddellijk gaan verder meekijken, die kan meedenken. Die heeft ook onmiddellijk een visual van wat dat daar te zien is. Zoals in mijn voorbeeldje hier, heel eenvoudig natuurlijk, maar het toont je wel aan waar dat die mogelijkheden eigenlijk zijn. Je hebt dan hier, bij onze klassieke Voxon Communication, heb je hier dan de mogelijkheden om eventueel, ik heb ze niet aangemeld, contactcodes bij te voegen, om het contact vanuit de klantkant eigenlijk te gaan afsluiten of te gaan behouden. Dus dat zijn eigenlijk de mogelijkheden die dit aanbiedt. Dus eigenlijk een korte demo, hoe eenvoudig dat dit dan eigenlijk ook geïntegreerd is. Dus de agentkant heeft het contact nu afgesloten en het wordt hier eigenlijk gestopt. Hoe ziet dit er dan uit? Wel, ik heb hier bijvoorbeeld ik ga de pagina eens opnieuw opladen. Ik heb hier een webpagina gebouwd en met een widget die eigenlijk standaard erbij wordt geleverd, kan je hier heel eenvoudig op het camera-icoontje klikken en dan heb je hier de mogelijkheid om een formuliertje in te vullen en die gegevens gaan dan gebruikt worden om te routeren. Hè. Je kan je naam meegeven, je kan een departement die bijvoorbeeld de queue dan gaat selecteren en dan kun je hier eventueel nog skills gaan inbouwen. Eigenlijk very straightforward ook om toe te kennen
om het formulier te maken, ingebouwd eigenlijk in het webcenter. Kan je heel eenvoudig ook aan een skill koppelen, kan je heel eenvoudig aan een queue, aan een prioriteit koppelen. Eigenlijk de opzettijd, want dat is dan eigenlijk ook wat we willen melden. Het is een standaard kanaal geworden binnen VCC, wat dan eigenlijk ook betekent dat het opzetten heel eenvoudig is, doorlooptijd zeer snel, maar ook wat we gewend zijn. Werken met queues, werken met skills, met prioriteiten, met properties, dat blijft eigenlijk allemaal behouden. En zou het ook voor de medewerkers die dan eigenlijk binnen het contactcenter een kleine leercurve zijn om dat ook te gaan gebruiken. Uiteraard, waar we er net over gesproken hebben, dat blijft zo. We moeten het proces wel begeleiden. Maar naar technische integratie eigenlijk een zeer kleine stap. Goed, ondertussen, als ik naar de klok kijk, het is ook zo goed als 11:30. Ondertussen zijn we dus ook aangekomen aan het einde van onze webinar. Maar Patrick, ik heb eigenlijk toch nog één vraagje voor jou, alvorens de zomervakantie roept. Naast het videokanaal, wat kunnen we nog verwachten in deze release? En wat kunnen we eigenlijk in de nabije toekomst nog verwachten? Wel, Pascal, in de huidige versie was de grootste wijziging natuurlijk de integratie van video. Nu standaard kanaal is binnen VCC. Verder hebben we ook nog onze chatinterface eigenlijk volledig gewerkt om daar meer klaar te zijn voor de toekomst. Daar zullen we in de nabije releases nog verder aan blijven werken. Er staat bijvoorbeeld ook nog een integratie op stapel van video en onze chatinterface. Wat natuurlijk ook absoluut niet onbelangrijk is, is onze Microsoft Teams integratie. Daar spenderen we nu redelijk veel energie aan en we krijgen ook enorm veel vragen rond Microsoft Teams. We hebben daar vandaag nu reeds een antwoord op. En we volgen daar ook de nieuwe mogelijkheden die ter beschikking komen via de Microsoft Teams zelf. En dat is zo het belangrijkste waar we in de nabije toekomst aan gaan werken. Perfect. Maar misschien moeten we dan tijdens onze volgende webinar eens praten over Microsoft Teams in de customer service omgeving, Patrick. Dat is een heel goed idee. Dat gaan we zeker doen. Gaan we noteren. Nu, ondertussen zijn we inderdaad aan aangekomen eigenlijk bij de laatste slide. Hè. Je ziet het al. Ik wil jullie allemaal van harte bedanken om aanwezig te zijn. En als jullie nog verdere vragen hebben over video in de customer service omgeving of graag een demo hebben van deze nieuwe feature, dan kan je ons zeker contacteren. Dat kan rechtstreeks bij mij of dat kan bij mijn collega Roger van Schaaibroek. En wij zullen eigenlijk heel blij zijn om dat eens ook aan jullie te tonen en alle voordelen daarvan nog eens te bespreken. Goed, dan denk ik dat we rond zijn. Patrick, dank je wel om tijd vrij te maken. Dat is zeer gewaardeerd. Graag gedaan. En beste deelnemers, geniet nog van de komende zomermaanden. En stay tuned. Tot later. Dag.